Dat Blatter plaats moet ruimen voor een nieuwe voorzitter horen we ook bij ons. Gilbert Timmermans, ondervoorzitter van de Belgische Voetbalbond. Hij werkte mee aan de WK-kandidatuur voor 2018, waar België achteraf misschien kansloos was. De gang van zaken bij FIFA straalt af op het hele voetbal. Van het laagste tot het hoogste niveau, zegt hij. You hold the future of FIFA in your hands. I humbly ask you for your vote, and as you cast your ballot today, I ask you only to listen to your conscience and listen to your hearts. In zijn laatste speech voor het stemmen roept prins Ali nog een laatste keer op om voor hem te stemmen en niet voor de huidige voorzitter Sepp Blatter. De Jordaanse prins wil de hegemonie van Blatter doorbreken, want de FIFA wordt de laatste jaren gedomineerd door schandalen rond corruptie. Ja, dit was dus het werk dat we hadden gemaakt, het bidboek dat we moesten presenteren voor de kandidatuur van 2018. U ziet, een lijvig boek geworden. Gilbert Timmermans, vicevoorzitter van de Belgische Voetbalbond, werkte mee aan de bid. Hij weet als geen ander dat de gang van zaken bij de Wereldvoetbalbond niet altijd even kosher verloopt. Samen met Nederland wilde België het WK 2018 binnenhalen, maar dat ging niet door. We lagen in hetzelfde hotel als de Russen, die nadien hebben gehaald. En ik moet zeggen, de Russen, na al die maanden dat je toch wel met elkaar werkte, kende je elkaar een beetje. Die hadden de kop in, zoals men zegt. Die hadden slecht gepresenteerd, die hadden een slecht rapport gekregen. Ze geloofden er niet meer in. En van onze kant kregen we overal schouderklopjes. U goed gedaan, jullie hebben een goed rapport. Het zou ons niet verwonderen dat jullie het gaan halen. En we hadden ook die indruk dat we het zouden gaan halen. Maar zanderdaags werden onze dromen de kop ingeslagen. Voor Timmermans is het duidelijk. Een nieuwe legislatuur voor Blatter is nefast voor het voetbal. Natuurlijk, de publieke opinie ziet de top, ziet dat het daar niet goed is. En dat straalt af tot onderaan. En we zijn allemaal, ik ben zelfs lid van een commissie of een comité. Je wordt heel dikwijls met rare ogen bekeken. Nou, ben je ook een van die corrupte bobo's van een bond. Hè? Toch is het moeilijk om iets in te brengen tegen Blatter en de FIFA. En een eventuele boycott van de FIFA lijkt niet realistisch. Om de 4 jaar een wereldkampioenschap, dat brengt heel wat geld in het laadje voor de landen die er naartoe gaan. Ik zie niet iedereen zomaar die miljoenen laten vallen die ze kinderen krijgen. Hè. Ik denk dat dat een maat voor niets is. Nee. Ja, en over die voorzittersverkiezing bij de FIFA praten we even door met Ivo Belet, Europarlementslid voor CD&V. Goedenavond. Goedenavond. Klinkt het u bekend in de oren, het verhaal van Gilbert Timmermans? Ja, wat meneer Timmermans zegt is natuurlijk de nagel op de kop. Hè. En dat is een triestig verhaal, die toewijzing van dat WK. Zowel 2018 Rusland als 2022 Qatar. Het blijkt, er zijn serieuze indicaties dat daar gesjoemeld is. Hè. Want het Zwitsers gerecht onderzoekt die toewijzing. Als dat nu zou blijken, inderdaad, dat gebeurd is, dat er corruptie bij te pas kwam, ja, wat moet er dan gebeuren? Gaan we dan in 2018 rustig met z'n allen naar Rusland gaan, terwijl dat een corrupte zaak is. Dus meneer Timmermans zijn kritiek snijdt wel hout. Ja. Ja, hij zegt wel, een boycott van het WK lijkt hem onrealistisch. Ja, het is een beetje afwachten wat er de komende uren gaat gebeuren. Hè. Dus, en de komende dagen. De UEFA komt volgende week zondag op 6 juni bijeen en gaat zich dat beraden. Ze hebben snoeihard uitgehaald naar Blatter. Dus ik denk niet dat ze nu nog terug kunnen als blijkt dat hij verkozen wordt. Als men gewoon doet alsof er niks aan de hand is binnen de FIFA. Er zijn heel belangrijke personen binnen de UEFA, de Europese Voetbalbond. Onder andere de Engelsen en ook de Duitsers, niet de minste. Want die zijn wereldkampioen. Die zeggen van dit gaat zo niet verder. En wij moeten overwegen om eventueel een boycott van het volgende WK. Omdat dat moet een van de maatregelen zijn die we overwegen. Dus we zullen zien wat er gebeurt de komende dagen. Gelooft u echt dat Europa zijn dreigementen hard gaat maken? Ik zie Duitsland bijvoorbeeld zijn titel niet verdedigen in Rusland 2018. Ja, dat is een terechte opmerking. Nochtans heeft de voorzitter van de Duitse, niet voetbalbond, maar van de Duitse Bundesliga, daar zijn toch heel belangrijke clubs bij, ook op wereldvlak, gezegd dat dit onhoudbaar is. Dat de UEFA geen lid kan blijven van een organisatie waarvan de Amerikaanse en de Zwitserse justitie zeggen dat ze corrupt is tot in de wortels. Ja. Dus dat zijn belangrijke stakeholders, de Engelsen, de Duitsers, die zeggen dit kan zo niet langer verder. Dus we zullen zien de komende dagen. Hè. Is prins Ali een beter alternatief? Want tenslotte is hij de vicevoorzitter van de FIFA. Hij komt uit dezelfde organisatie die toch corrupt blijkt te zijn. Ja, dat klopt. Maar tegelijkertijd is prins Ali iemand die al jaren pleit en publiekelijk pleit voor meer transparantie binnen de FIFA. Hij heeft dat vandaag ook gezegd, we gaan de deuren opengooien. We moeten hem op zijn minst het voordeel van de twijfel geven. Meneer Blatter is 17 jaar lang aan het hoofd van de FIFA. Het blijkt uit het onderzoek nu dat er 20 jaar lang al corruptie aan de gang is, dat die corruptie geïnstitutionaliseerd is in die organisatie. Ja, dan is er toch één iemand verantwoordelijk voor en dat is de leider, dat is de voorzitter. Ja. En dat is toch meneer Blatter vandaag. Ja. U werkt vanuit de politiek. Wat kan de politiek doen in dit verhaal? Want ja, het lijkt een organisatie op zich met zijn eigen regels.
Ja, ik denk ook vanuit de Europese politiek. Ik houd me daar nu echt 10 jaar mee bezig. Vanuit de Europese politiek kun je niet rechtstreeks aan de FIFA. De FIFA, ik heb ooit meneer Blatter ontmoet in Zurich een aantal jaren geleden. En hij stelt zich ook boven de Europese politiek. Hij is de wereldorganisatie en hij kijkt neer op de Europese politiek. Hij vindt ook dat wij daar niks aan te zeggen hebben. Dat is zijn mening, dat is een goed recht. Ik denk dat dat niet waar is. Er zijn natuurlijk een van de belangrijkste leden van de FIFA is de UEFA, de Europese voetbalbond. En ook alle Europese nationale voetbalbonden, ook de KBVB, is lid van de FIFA. Maar staan die niet te fel alleen in dit verhaal, Europa? Ja, alleen. Wij staan inderdaad alleen, maar wij leveren wel de wereldkampioen. We leveren de Spanjaarden, de Fransen, de Engelsen. Ik bedoel, dat zijn de belangrijkste ploegen in de wereld. Dus wat is een WK zonder de UEFA, zonder de Europese ploegen? Dus ik denk dat Blatter er nu van uitgaat van, de tijd zal wel spelen en over 3 jaar in Rusland zal iedereen weer netjes meedoen. Ik hoop dat de UEFA niet overgaat tot de orde van de dag en hier een punt van maakt. Je kan toch geen lid blijven, niet als Belgische voetbalbond, Nederlandse voetbalbond of als UEFA, van een club waarvan de justitie zegt van dat is daar corrupt tot en met, daar kan je toch geen lid van blijven. Ja, laatste vraag, om het naar België te trekken. Op welke manier is België eigenlijk de dupe van dit FIFA-debacle? Ja, we zijn allemaal rechtgeaarde voetbalfans, denk ik. Zoals meneer Timmermans ook zo net zei. Voetbal is een piramide, van de FIFA aan de top tot de kleinste amateurclub. En als je daar op een of andere manier verantwoordelijkheid in draagt als voetbalvoorzitter of als ondervoorzitter of als politicus die mee het beleid voor het voetbal en de steun voor het voetbal verdedigt, dan voel je je betrokken. En dan denk je van, ja, dit is slecht voor het voetbal, voor de hele piramide. Dit is slecht. Diegenen die het vandaag goed voor hebben met het voetbal en denken van, je moet vanuit de overheid, omwille van het maatschappelijk belang, moet je voetbal steunen. Ja, die kunnen vandaag toch alleen maar besluiten dat je niet langer lid kan blijven van die club, zolang meneer Blatter daar aan de leiding staat. Oké, dankjewel voor uw toelichting hier bij ons in de studio, Ivo Belet.